wat een avontuur. Zo nieuwsgierig. Ik ben ook heel benieuwd. Ik heb het koud. Het regent binnen bijna net zo hard als buiten. Pap, wat heb je nou toch in Lieve Vrede gekocht? Gewoon een museum. Kijk eens mee. Dit is nou een echt museum. Mooi, hè? Een verzamelplaats voor oude zooi. Een verzamelplaats voor oude spullen. Waardevolle oude spullen. Waardevolle spullen? Sorry Willem, ik moet je dochter dit keer toch echt gelijk geven. Dit ziet er inderdaad uit als allemaal oude troep. Niet zo somber. Het valt vast erg mee als we het in het volle licht zien. Of toch niet. Ha, wie van jullie is de gelukkige nieuwe eigenaar van het juweeltje van het museum? Ik vrees dat ik dat ben. Willem Weiland. Aangenaam kennis te maken, denk ik. Maar natuurlijk, gefeliciteerd kerel. Ik ben jullie burgemeester. Boris Blaaskaak is zijn naam. Boris B. Blaaskaak. Zeg, je hebt een goede koop gedaan. Ja, zeker. Fantastisch. Maar is er misschien toch nog een mogelijkheid om van de koop af te zien? Vriend, je hebt dit museum gekocht via fundaveiling.nl. Heb je de kleine lettertjes van fundaveiling.nl wel gelezen? Nee, natuurlijk niet. Ik lees geen hond. Natuurlijk geen mens die dat allemaal leest. Dat snap ik. Daarom hebben we onze 25 pagina's aan kleine lettertjes teruggebracht op 2 korte duidelijke zinnen. Zie onze website. Echt? Meen je dat? Het is niet te missen. Lees eens voor. Fundaveiling.nl. Deal gesloten? Ha, daar kom je nooit meer vanaf, sukkel. Ha, goed hè. We gaan dit de slogan van ons bedrijf maken. In alle reclames en zelfs op de zijkanten van de vrachtwagen zal men deze boodschap lezen. Fundaveiling.nl, die gesloten. Ha, daar kom je nooit meer vanaf, sukkel. Dat sukkel, daar heb ik er zelf bij bedacht. Goed hè, dat geeft echt een positieve punch die het echt nodig heeft. Ha, schitterend. Dus, we hebben dit voor 1 euro gekocht en we kunnen er niet meer vanaf. Kort door de bocht gezegd, precies. Dit is een ramp, dit kan niet erger. Luister eens, het regent niet meer. Kop op, familie Weiland. Het is een nieuwe dag en van elke nieuwe dag moet je wat moois maken. Dat probeer ik zelf ook altijd. En met succes, mag ik al zeggen. Nou, dag! En misschien heeft die Blaaskaak ook wel gelijk. Elke dag weer nieuwe kansen. Ik ben nog steeds kletsnat. Ik heb het koud. Ik voel me zo ziek als een hond. Stil toch, boemer! Probeer eens even met me mee te denken. We hebben tot nu toe 5 chateaus, een leegstaand theater en een oud stadhuis opgeknapt. Waarom zou dat dan niet lukken met een museum? Maar we hebben een waardeloze collectie. Wat nu, pap? We moeten gewoon wat verzinnen. Maar wat dan? Kijk om je heen. Allerlei waardeloze spullen. Simpel. Je zet ze op een voetstuk met een bordje erbij dat het iets waardevols is. En voilà, je hebt een kunstwerk. Oh echt? Ik wist niet dat het zo simpel was. Tuurlijk. Geen hond zal er iets van merken. Bij ieder ding een mooi verhaal. Ik heb een kindertekening van mijn peer. Is het gesigneerd? Ja, door ene Karel. Karel? Maar dan is het misschien wel een appel. Het lijkt toch meer op een peer. Moderne kunst. Het kan prima een appel zijn. Ophangen. Willem, wat kunnen we hiermee? Het is een kunstgebit. Een kunstgebit? Even denken. We kunnen zeggen dat het kunstgebit van Napoleon is geweest. Maar daarvoor is het ook veel te klein. Dan is het uit zijn kindertijd.
Oh, wat vind je van deze vaas? Ik heb er nog eentje van. Precies dezelfde. Erg mooi. Zet er maar bij dat ze uit Egypte komen. Mensen die naar een museum gaan, vinden dat altijd geweldig. Egypte. Wel jammer dat er twee van zijn, Willem. Als er meer dan één van is, is een vaas minder uniek. Ja, klopt. Als er nog maar één exemplaar van zou zijn, dan zou het de waarde van zo'n vaas enorm vermeerderen. Dus één vaas zou beter zijn dan twee vazen. Laat mij maar even. Geregeld. Ja, lekker. Ga zo weer op zoek naar de stoffer en blik. Ik heb hier een beschilderde mok. Zullen we erbij zetten dat de beschilderd tussen Vincent van Gogh? Van Gogh? Hoezo van Gogh? Want hij mist zijn oor. Ha, goed denkwerk. Hebben jullie nog meer? Wat vind je van dit schilderij? Ik zie er niets in. We kunnen het exposeren als twee eeuwenoude abstracte schilderijen uit China of zo. Ja, uit China. Maar dit schilderij is gewoon helemaal wit. En deze ook. Fout. Zo werkt het niet met moderne kunst. Dan moet je je fantasie maken. Kijk, die eerste is een wit vlak met allemaal witte stippen. Echt? En deze? Een wit vlak met witte horizontale strepen. Overduidelijk. Ik zie het niet. Ik zie het wel. Nee, niet. Wacht. Ja, ik zie het. Nee, niet. Jawel. Wat goed. Het werkt. Nou, zo simpel kan kunst zijn. Die gaan we zeker ophangen dus. Komt voor elkaar. Weet u, dit museum kan nog wel eens gaan werken. Als we het maar slim aanpakken. SB! Nog een tip voor bij het ophangen met dat witte schilderij met witte horizontale strepen? Ja. Je houdt het op zijn kop. Sorry, foutje. Er hangt succes in de lucht. Ik voel het. Maar we hebben nog iets nodig. Iets unieks. Iets ongekends. Iets waarvoor mensen uit het hele land hier naartoe komen om het te bewonderen. Maar wat? Willem, kijk eens wat ik in de stapel oude spullen vond. Een mooi antiek doosje. Laat eens zien. Nee, het gaat erom wat er in het doosje zit. Kijk maar. Wow. En is die echt? Ik weet niet, maar het doosje is erg antiek. En er zit ook nog een oud krantartikel bij. Lees eens voor. Miljonair verliest geluksdiamant na Dolly taxirit. Geluksdiamant? Is dit een geluksdiamant? Stil toch, Lenor. Laat me toch even lezen. Vrijdag 13 juli 2011. De beroemde miljonair Gustav Norbert Geluk heeft morgen aangifte gedaan bij de politie van de gemeente Pechvogeldam vanwege het verlies van zijn geluksdiamant. Gustav verklaarde dat bij een scherpe bocht op de tegenvallersdreef het kistje met daarin zijn dierbaarste diamant via het onfortuinlijk openslaande raam van de taxi is geslingerd. Het kistje had ter hoogte van de ramspoelkader te water in de storm toevalstoot. Een zoektocht door duikers leverde niets op. De politie gaat ervan uit dat de diamant voorgoed verloren is gegaan. De miljonair was ontroostbaar en verklaarde te vrezen vanaf nu altijd ongelukkig te blijven. Zo, wat een ellendig verhaal. Maar is dit een verloren diamant? Er zit een foto bij dit artikel. Lijkt sprekend op. Het kan bijna niet missen. Het doosje komt overeen met het doosje op de foto. Geen twijfel over mogelijk. Yes, deze diamant brengt geluk. Maar wie zegt dat het echt zo is? Dat weet niemand, maar we kunnen het wel zo roepen. Maar dat is liegen. Je weet toch niet of dat het daadwerkelijk zo is? Liegen vindt een groot woord. We rekken de waarheid een beetje op. En wie zegt dat deze diamant geen geluk brengt? Ha, dat is juist het mooie. Dat kan niemand controleren. Dit wordt een hit. Let maar op. Ik weet niet hoor. Jij draaft altijd meteen zo door. Je moet geloven in de kansen, Leonor. Dat doe jij te weinig. Daar komt nog bij, voel Fans heel opgewekt sinds jij met de diamant aan kwam zetten. Een geluksgevoel lijkt het wel. Misschien werkt die diamant wel echt. Esmee. Oh, Esmee. Kom eens kijken wat mama heeft gevonden. Wat is dat? Een diamant die gelukkig maakt. Nee, een diamant die geluk brengt. Niet een diamant die... Wat een geweldig goed idee. Een diamant die gelukkig maakt. Nou, dat bedoel ik, Leonor. Dat is geloven in kansen. Nee, dat bedoelde ik helemaal niet. Ik zei het eventjes verkeerd. Kinderen, spread the news. Binnenkort te bewonderen in ons nieuwe museum. De diamant die gelukkig maakt. Gelukkig maakt? Echt waar? Tja, we weten het allemaal niet zeker, maar... Maar wat maakt het uit? Ja, precies. Wat maakt het uit? Doen.
Boende vloeren, pak de verf tevoorschijn, we pimpen deze toko en maken er een puikmuseum van. Deze diamant is het beste wat ze overkomen kon. Yeah! Zelfs 10 seconden vasthouden. Goed hè? Tot snel! En klaar. Nu weet iedereen dat ze bij onze diamant kunnen komen bewonderen. De
kaartverkoop gaat er vast voor zorgen dat we veel geld gaan verdienen. Het loopt vast storm. Stop de diamant nu maar snel terug in het doosje. Mag ik hem eerst nog heel eventjes vasthouden? Nou, vooruit. En, voel je wat? Nee, tenminste, ik denk het niet. Of misschien toch een beetje. Mag ik hem nog eventjes? Hé! Hey! Jongen, best waar nog. En wat is hij mooi. Heel mooi. Geef hem nog even aan mij. Geef hem hier. Nu! Waarom eens mee? Ik heb hem toch? Toen jij hem had, voelde hij niet eens wat. Maar nu voel ik wel wat. Ik wil de diamant terug, pap. Stop de diamant nu maar direct terug in het doosje, Willem. Hoor je me? We gaan een geluus overmaken. Die diamant is van ons allemaal. Precies. En met een beetje geluk gaat de diamant ons helpen om snel veel geld te verdienen. Geld? Geld. Ja, kijk. Dat de diamant echt gelukkig gemaakt, weet ik niet. Misschien is dat ding wel gewoon trash. Maar één ding weet ik wel. Ik voel me een stuk gelukkiger als ik mijn broekzak dadelijk vol heb zitten met keiharde cash. Maar eerst moet ik mijn zin op orde. Kom op, kinderen. Aan de slag. Hey, wat grappig. Ik krijg een appje van Gloria. Zij moet vast onze promotiefilmpje hebben gezien. Ze vraagt of ze ons museum van meneer kan gebruiken. Voor de opnames, voor de commercial, voor het modehuis Happy Diamonds. Gloria van het modehuis Happy Diamonds? Ken jij die? Ken jij die niet? Gloria. Oh, daar heb je vroeger op de basisschool toch mee in de klas gezeten, hè? Precies! En blijkbaar zit ze erg omhoog en heeft ze snel een nieuwe filmlocatie nodig. Maar dat kunnen we er toch nog niet bij hebben. Dit museum moet worden schoongemaakt en opgeknapt. En dat moeten we allemaal zelf doen. Maar als Gloria echt mee omhoog zit, is ze vast bereid om diep in de buidel te tasten. Maar dat verandert de zaak. Als we er goed aan kunnen verdienen, dan kunnen we van dat geld het museum laten opknappen. Dus dan hoeven we zelf niks meer te doen? Yes! Nou, ja, wel schoonmaken natuurlijk. Oh. Ik heb gestuurd dat ze van harte welkom zijn. Top, wat geweldig dat dit zo bij elkaar komt. Wat een toeval, of moet ik zeggen, wat een geluk. Nou, zou het geluk zijn? Weet je wat ik nou altijd zo fijn vond aan Gloria? Nou? Dat ik haar jaren niet meer heb gezien. Zeker. Maar onthoud, Victor Brinks, we zijn insluipers. Het is van het grootste belang dat we zo min mogelijk lawaai maken. Oh nee, ik kan hem niet vinden. Wat nu? Gewoon nog even verder zoeken, meneer Guus. Het museum lijkt verlaten. Ik denk niet dat we hier nog iemand zullen aantreffen. Goedendag, ik ben burgemeester Boris Blaaskaak en dit zijn experts Willy Warg en Ali Beter. En wie zijn jullie? Onmiskenbaar, overduidelijk, zonder enige twijfel. Dit is de beroemde miljardair Gustav Nobergeluk. Wat heeft zij op haar hoofd? Ik had een bril, maar die vond ik erg vervelend zitten. Dus sinds kort heeft zij lenzen. En wie ben jij? Je hebt Catherine Co. uitzien logo, namaakdecoraties, onmodieuze bodywarmer en versleten schoenen. Onmiskenbaar, overduidelijk, zonder enige twijfel. Dit is een waardeloze beveiliger. Hé, hey, ik ben Victor Prins van beveiligingsbedrijf Pops. Die zijn ongetwijfeld zijn we erg serieus neemt. Ik dacht van wel. Bent u miljardair Gustav Geluk? Wat brengt u hier? Ik was op zoek naar mijn geluksdiamant. Geluksdiamant? Wacht eens, daar heb ik wel eens iets over gelezen in de krant. Je bent u toch kwijtgeraakt tijdens een dolle taxi dit jaren geleden? Dat heb ik iedereen verteld, ja. Maar daar is helemaal niets van waar. Ik was bang dat iemand de diamant zou stelen
Dus het leek me een goed idee om te zeggen dat ik hem was kwijtgeraakt. Echt vernuftig en slim. Maar helaas is dat niet het hele verhaal. Omdat ik het niet veilig vond om de diamant thuis of bij een bank in de kluis te leggen, heb ik hem ergens verstopt waar nooit iemand hem zou gaan zoeken. Hoewel ik het hem als hoofd van de beveiliging sterk heb afgeraden, heeft hij de diamant inderdaad verstopt. Willen jullie weten waar? Hier. Hier? Precies, hier in dit oude, leegstaande, verpauperde museum. Ik dacht dat niemand dit museum ooit zou kopen, maar pas zag ik op fundaveiling.nl staan dat dit museum is verkocht voor 1 euro. 1 euro! Dus toen ben ik zo snel als ik kon hier naartoe gekomen, maar nu kan ik mijn geluksdiamant niet meer vinden. Ik vrees dat de nieuwe bewoners van, of de eigenaar van deze museum, de diamant al gevonden hebben. Ze posten allemaal berichtjes op social media van een gevonden geluksdiamant. Oh nee toch, ze gaan toch niet aan de grote klok hangen dat mijn geluksdiamant hier is. Het is hier natuurlijk helemaal niet veilig, mijn dierbare geluksdiamant. Het is de vraag of het nog wel uw diamant is, meneer Geluk. De familie Weiland heeft een museum gekocht, inclusief de inboedel. Daar zou de alienwielen nog wel eens gelijk in kunnen hebben. Zijn jullie helemaal gek? De diamant is van mij! Van mij! Kom Victor, we gaan gelijk op zoek naar die familie Weiland. Ik geloof dat ze daarnet... Wel niet Victor, kom mee! Victor! Oké, ik kom al! Kijk Gloria, dit is nou ons museum. Ons geluksmuseum zoals we het inmiddels doen. Hier zal binnenkort een diamant voor iedereen te bewonderen zijn. Is dit het museum, ma? Sorry, Gloria. Het is een beetje een puinhoop. We weten het. Ma, we hadden kunnen weten dat het niet geschikt zou zijn voor de opnames voor de commercial voor de Sorry. Maar dit gebouw is fantastisch. Hè? Meen je dat? Dit is wat wij in de film rond een Urbex locatie noemen. Urbex, dat is echt heel leuk. Vergeet de F-laten gebouwen waar heel lang niemand geweest is. En waar alles er oud en versleten uitziet. Juist op zo'n locatie zullen onze modellen Femke en Melissa extra shinen met een nieuwe collectie van Happy Diamonds. Dit is perfect! Oké, we gaan meteen beginnen. Vergeet niet wat we al hebben afgesproken. Ik wil iedereen zijn tanden zien, dus blijf lachen! Zeker weten, met Happy Diamonds stil je echt de show.
bent het waard. Je bent het waard. Je bent het waard. Je bent het waard. Maar dan ben jij waard. Weet alles uit jezelf te halen. Door te schitteren en te stralen. Doe jezelf een happy diamond cadeau. Dan zal men jou niet snel vergeten. Want zeker, zeker weten. Met happy diamonds stil je echt de show. Dat je het geld binnen no time hebt terugverdiend. Wat nu als je de Happy Diamond collectie gaat verkopen in een museum gift shop? Klinkt goed, vertel eens wat meer. Waar zal ik deze laten? Ergens waar iedereen hem goed kan zien. Ja, dat is een goed plan. Is dat het doosje met mijn diamant erin? Hoezo uw diamant? Dit is meer gestaafd geluk. De uitgever van de geluksdiamant. Oh, nou, dit is inderdaad het doosje. Maar het doosje is van mij en mijn ouders. En de diamant ook. Alles in dit museum is van ons. Eerlijk gekocht voor 1 euro. Schandalig. De diamant is van meneer Guus. Ik wist dat hier oneenigheid over zou ontstaan. Maar voor mij is het allerbelangrijkste of de diamant hier wel veilig is. Daar wilde ik het net met u over gaan hebben, meneer Guus. Heeft u de kranten van vandaag al gelezen? Nee, hoezo? Wat staat erin? Goed nieuws en slecht nieuws. Doe eerst maar het goede nieuws. De brede jongens zijn ontsnapt. Wie zijn dat nu weer? De kale inbrekers. Niet al te snutter, maar ze zijn heel breed. Ze zien er anders helemaal niet breed uit. Probeer het zo eens. Ai, dat verandert de zaak. Maar wacht eens even. Hoezo is dit het goede nieuws? Omdat ik nog een krant wil horen. Wereldberoemde diamantdieven George en Julia Gadaway vervroegd uit de gevangenis wegens goed gedrag. George en Julia Gadaway? Ken je die? Natuurlijk, wie kent hij niet? Wat een ramp. Ze gaan waarschijnlijk meteen proberen mijn geluksdiamant te stelen. En dit museum is totaal niet veilig. Maar gelukkig heb ik voorzorgsmaatregelen getroffen. Meneer Guus heeft een veiligheidsbedrijf ingehuurd dat dit museum kan bewaken. Inclusief een grote kluis en 2 bewakers erbij. Ze zullen 24 uur per dag de kluis bewaken. Echt waar? Jongen, je zou maar even die bewakers doen. De hele dag rondjes lopen en maar opletten. Dat lijkt me echt een hondenbaan. Een enge hond. Bello! Ik ben een beetje in de war, geloof ik. Heet jullie honden Bello, Boemer of Bumper? Ja, ik bedoel, we hebben 3 honden. Oh, en zijn ze waaks? Ontzettend waaks. Er is geen beveiligingsbedrijf nodig. Met onze hondjes in de buurt is de diamant 100% veilig. Wacht even. Dit zijn Bello, Boemer en Bumper. Maar dat zijn toch geen waakhonden? Laat je niet misleiden door hun kleine formaat of hun uiterlijk. Het zijn de beste waakhonden die we ooit hebben gehad. Ik weet het niet hoor. De diamant is erg dierbaar. Het bestaat niet dat dit goede waakhonden zijn. Ik wil extra beveiliging. Victor? De
Meneer Goes heeft daar heel veel rekening mee, meneer Goes. We trekken alles voor hem uit de kast. We hebben buiten zelf. Ik zal zorgen voor. Oh, dan zullen we een extra beveiliging. Dit is mijn beste krant. Beveilig je slap. Ho maar slappen. Ho! Auw! Auw! Nou, ik hoop dat die diamantje geluk brengt, slappen. Zo te zien kun jij wel geluk gebruiken. Ja, baas. Zeker, baas. Laat u zich geen zorgen, meneer Guus. De diamant is hier volkomen veilig. We trekken alles voor u uit de kast. We hebben buiten zelfs een wegversperring geplaatst. Niemand komt er ongezien in of uit. We allemaal niet nodig. Onze hondjes zijn echte monsters. Zie je, waarom zou je nog meer beveiliging willen? Omdat ik bang ben natuurlijk. Ik bedoel, wat als de dief toeslaat?
weg. Zo ziet het er weer netjes uit. Dat doe je niet slim. Wacht, ik geef je de werkpot eraan. Nee, dat kan niet. Die moet je laten staan. Wat een onzin. Lees eens wat met koeienletjes op het etiket staan, Willem. Oh, het is grondverf. Mijn fout. Je hebt er ook geen verstand van. Klussen kun je beter aan mij overlaten. Ik ben een pro, daar ben ik. Ach Ledo, heb je pijn gedaan? Valt mee. Ik zit er alleen een beetje doorheen. Ja, dat snap ik. Al die klussen, daar word je moe van. En dan is zo'n val niet niks. Natuurlijk zit je er doorheen. Nee, dat bedoel ik niet. Hoezo? Wat dan? Oh nee, welke schilderij is dat? Weet ik niet. Wit staat met wit horen staan stippen. Ik dacht dat hij smeden al lang had opgehangen. Geen paniek, we vangen het wel. Het is gewoon een egaal wit schilderij, toch? Meid, wat zie jij er weer goed uit vandaag? En voor de duidelijkheid, nep. En echt, deze meid is natural beauty. Oh yeah, high five met mezelf. Was ik maar rijk en niet zo knap. Wat is er? Waarom ben je zo overstuur? De post, die heeft mijn pakket bezorgd. Kijk nou, de bodem is kletsnat. En ik had er nog wel een sticker geplakt, zodat ze de bodem rechtop zouden houden. Wat zit erin dan? Ja, Blubby 3, mijn goudvis. De goudvis? Ja. En zijn kom. En ja, het water natuurlijk. Oh, misschien lag het toch niet aan de bezorgdienst. Oh nee, is die... Nee joh, Blubby 3 is geen echte vis. Hij is van kunststof. Ik mag van mijn moeder geen echte huisdier meer. Nou, wat er is gebeurd met Blubby 1 en Blubby 2. Wat is met hem gebeurd dan? Blubby 2 was ik vergeten water te geven. En die bleek daar niet zo goed tegen te kunnen. En Blubby 1 had ik juist te veel water gegeven. En die bleek na 2 dagen te zijn verdronken. Verdronken, een vis. Nee joh, Blubby 1 was mijn hamster. Kijk, dat vind ik nou zo mooi aan goudvissen. Die zijn altijd goed gemust. Blubby 3 is altijd gelukkig. Dat lijkt mij ook wel wat. Waarom heeft de mens daar geen knopje voor? Even draaien en hup, echt gelukkig. Wat doe je nou, Depri? Geluk zit in een klein dingetje, dat weet je toch? Zoals in het spiegeltje. Ik bedoel, kijk naar mij, daar word je toch gelukkig van? En als dat niet werkt, dan kan je altijd nog bergen chocolade eten. Bergen chocolade eten? Iedereen
iedereen zich goed voelt, iedereen behalve jij. Publicity voor onze stad. Laat de jongens even langskomen om een lintje door te knippen. That's all. Het gaat niet om zomaar twee jongens, burgemeester. Het gaat om... om hem en om die anderen. Je weet wel die... door elkaar halen. Maak hem op, man. Links is remmen, rechts is gas geven. Hallo dames, hoe maak ik het? Ik bedoel, hoe maken jullie het? Ik ben Sebastiaan van Tiel. Ja? Nou en? Hoi klappers! Wisten jullie al dat ik 4 keer wereldkampioen ben geworden? Ja, nou en? Al word ik 10 keer wereldkampioen. Het zal niet helpen. Zolang Max er is, blijf ik altijd nummer 2. Oh. Zeg, zou de minister ik misschien een handtekening van je mogen? Ja, je handtekening. Die willen we altijd heel graag, Max. En misschien kan je ook even je helm afdoen. Huh? Max, blijf hier! Kijk, dat bedoel ik. Die kunnen we er niet bij hebben. Dan komt er te veel volk af op die coureurs. Dat is vragen om problemen. Ik weet dat het u meer werk oplevert, maar het gaat enkel om de opening van het museum. Daarna
weg. Zou het misschien schelen als ik u in ruil van de medewerking een shirt cadeau doe uit de nieuwe collectie? Probeer het om mij te kopen. Dat ik moet zeggen dat ik daar namelijk erg gevoelig voor ben. In elk geval, ja, dat probeer ik. Waar de burgemeester bij staat. Huh, wat is dat nou? Het lijkt wel alsof mijn neus bloedt. Mooi. Dat is dan geregeld. Heeft u deze misschien ook in een damesmaatje? Mevrouw is binnenkort jaren. Maar natuurlijk. Ik ben Mimi van Actiecomité. Nee, en ik ben er tegen. Waar bent u tegen dan? Ik was net in de kassa, bij de kassa van de museumgiftshop. En op het bordje staat dat ze alleen onaardige vrouwen helpen. Dat kan ik bijna niet geloven. Ik heb bewijs, ik heb een bordje uit protest meegenomen. Zie nou wel, vriendelijke vrouwen worden gediscrimineerd. Maar dit bordje betekent iets heel anders. Het betekent dat je alleen met een bankpatiënt betalen en niet contant. Oh, dus met deze jongens kan ik daar gewoon terecht. Jazeker, te pas en te onpas. Oeh, dat ding is loodzwaar. En ik moet er ieder kwartier een rondje mee lopen. Het is voor de veiligheid zijn viertel. Iedereen mag wel geluksdiamant noemen, maar mij brengt het ding alleen maar onheil. Auw, mijn rug. Auw, mijn arme rug. Wacht eens, Victor heeft er niet bij zich welk rondje ik moet lopen. Hij zei alleen, een rondje. Denken jullie wat ik denk? Kussentje bij zou niet gek zijn. Er zit hier een luik in de grond. Er staat op kelder, wisten jullie daar wat van? Onder het museum zit een grote kelder. Buiten in de tuin kun je een trapje naar beneden nemen dat naar de kelder leidt. Maar dat betekent dat je zomaar via de kelder het museum binnen kunt. Dat is een serieus beveiligingsrisico. Hoor je dat? Er komt iemand aan. Ik wist het. Het zijn vast inbrekers. Ellendige schurken. Ik wacht ze hierop en op school heten daar. Al heb ik ook medelijden met iedereen die via het kelder het museum probeert binnen te komen. Die kelder. Het is er in één woord. Verschrikkelijk. Die ellendige zielige pekkels van de schurken. Waarom zijn ze toch die kelder ingegaan? Waarom toch? Waarom? Come on.
keren. Die Friese kelder kun je echt je kont niet keren. Het is een zwijnenstal, een groot vuilnishoop. Gehoorlijk vol met oude spijkers en punaises. En heel vast nog eentje met de punt omhoog. De tip nog voor degene die voorop gaat. Als heel goed op probeert te kijken waar je loopt. Wees niet zo dom om op die ene hart te stappen. Want dan zit de stil omhoog. Dat gaat niet goed. Heel hard, doorlopen. Auw! Stil nou. Oh, waarom kozen wij voor deze route? Niet voor een dakgoot of voor een open raam. Best wel dom dat we hier nu verder moeten. Waarom zijn we toch de kelder in gegaan? Waarom zijn we toch de kelder in gegaan? Kom op, dat doen we. Wie was dat met zijn domme kop? Wie was dat met zijn grote wafel? Die mag nu mooi voorop. Nee, pas op, straks struikelen. Het is pikken donker, kan ik zien. Zo. Ja, ik kom vast door die kelder, Joep. Maar dan maak je allemaal veel te veel lawaai. Dadelijk worden we de trap. Bij dit vierde dagen hebben Joep en Joort beter bekend als de Brede Jongens. Jullie kunnen hier maar beter overleven. En waarom zouden we? We zijn ook met z'n tweeën. En bovendien zijn we nogal breed gebouwd. Als jullie je verzetten, ben ik genoeg met mijn waterstof te gebruiken. Of anders maak je kennis met mijn pepperspray. In dat geval kies ik graag voor de spray. Het scheelt om de hele hoop, bedankt. Hé, hey, staan blijven! Au, au, au! Au, au, au! Waarom ben jij meer zo? Ben je ook aangevallen? Ja, alleen bij mij kwam de aanval van achteren. Wat ik al zei, de beste waakhonden die we ooit gehad hebben. Welkom iedereen, welkom bij de openingsborrel van ons museum. Kijkt u gerust rond en vergaap u aan onze collectie. Over ongeveer een kwartier zal in ieder van jullie de diamant ook 10 eventjes vast mogen houden. Yay! Hallo, ik ben Kramer, die voor de vanochtend kwam. Weet u zeker dat de diamant echt is, meneer Weiland? De diamanten van deze oorbank zijn heel erg zeldzaam, weet u? Maar natuurlijk, ik heb ze zelfs laten onderzoeken door experts Ali Beter en Willy Warren. Kijk, daar heb je ze net. Wat kunnen jullie mij vertellen over de echtheid van de diamant? Het is onmiskenbaar overduidelijk zonder enige twijfel. Zie je wel, zonder enige twijfel. Help je mij ook lekker over die rotterdag te vieren rondlopen? Hey, gebruikt zich nog overdag. Wie ben jij en wat doet u met de koffer? Rustig maar, alles goed. Ik ben van de bewaking. Jij, van de bewaking. Ja, logisch, zou je niet zeggen. Ik ben in de koffer. Maar belangrijk, hè? Ik ben Sebastian Ventino. Ja, nou en? Max, mag ik je een vraag stellen die bij heel veel mensen op de ring kwam?
Waarom houdt je nu al dadelijk van je helm? Ja, waarom loopt Max er zo bij? Is hij zoals met zijn helm op geboren? Ja, dat is voor zijn moeder te hopen van niet. Kom op dames, het was maar een grapje. Zeggen, lijkt het. We zijn razend benieuwd wat er ons twee grootste fans te zeggen heeft. Pa, zag je die spetters? Oh, ik zie ze wel, ik voel ze. Max, je bent een algemene pummel. Ha, ha, ha. Al had het ook wel iets mannelijks. Ja, het kwam er echt uit zijn hart. Uit zijn woeste, pure mannenhart. Dus zoals altijd ben jij uit je buurt. Nee, ik niet. Jij! Zijn geel, rood, zwarte pak, zijn stoere zonnen.
Mijn zoontje en ik gaan graag naar musea. Kijkt u niet in de wagen alsjeblieft? Waarom niet? Mijn zoontje is heel lelijk. Lelijk? Ja, echt zo van jikkes, weet je wel? Tja, hij lijkt op zijn moeder, dat kan ik ook niet zo doen. Maar ik vind het toch nog heel eentje. Nee, niet doen! Mijn kind stinkt. Jawel, hij stinkt. Ik wind er geen doekjes om, hij laat scheten, hoor maar. Nee, die bedoel ik niet. Deze dan? U zoontje lijkt wel heel erg veel van Bluetooth speaker. Meent u dat nou? Maar misschien doet uw zoontje wel alsof. Doet uw zoontje vaak alsof? Ja, soms best wel vaak. Dan lijkt hij toch ook nog op zijn vader. Kom, spieker. Ga. Die meneer doet gemeen tegen de papa. Ja, nu maak je de goede geluidjes. Beetje laat, vind je ook niet? We kunnen naar binnen. Ik heb twee toegangskaartjes geregeld. Toegangskaartjes, twee. Ja, speakers onder de vier mogen gratis naar binnen. Kom! Stap verder jullie, we weten wie jullie zijn. Oh, werkelijk? Jullie zijn de beroemde diamantdieven George en Julia Galloway. Echt waar? Ze zijn naar jullie op zoek in wel 12 landen, van hier tot in Rusland. Dat klopt, we zijn nogal ver gezocht. Maar dat doet er allemaal niet toe. Onze straf zit erop. Wij zijn geen criminelen meer. Wij zijn ex-criminelen. En om het te bewijzen geef ik nu uw portemonnee toe. Hè? Mijn portemonnee? Maar die heb ik nog niet eens gemist. We zijn veranderd. Het verleden laat het verleden. Stelen, rollen, ropen, dat was allemaal verleden tijd. Dat was vroeger. Precies, dat was vroeger. Vroeger brak zij in bij elke grote bank op zoek naar de locatie van de kruis. En als zij hem dan vond, dan greep hij naar zijn tas, want George die had een heleboel in huis. Maar meestal kon zij voor zijn eigen favoriet een flinke grote staaf van dynamiet. Als u goed wil blijven horen, stop uw vingers in uw oren, zet uw schap op ons bank.
was vroeger. Dat was vroeger. Dat was vroeger, man. Maar dat is nu voorbij. Dat doet hij nu niet meer. Hij heeft genoeg van de gevangenis gezien. Maar dat is nu voorbij. Dat weet hij keer op keer. Hij begint de schoonheid weten bovendien. Ik heb mijn foto niet gezien. Nou ja. Misschien. Vroeger, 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 vroeger. Vroeger, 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 vroeger brak zij in bij elke grote bank op zoek naar de locatie van het huis. Maar anders dan haar broer hield zij niet van nabij, dus loopt ze haast nog stiller dan een muis. Zo krijgt zonder kabaal niet eens een digitaal, vaak was de code goed, maar soms ook niet. Als u goed wil blijven horen, stop uw vingers in uw oren. Zet uw stap op ons land, nou ja, geniet. Dat was vroeger, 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 vroeger. Dat was vroeger. Dat was vroeger, gasten. Maar dat is nu voorbij, dat doet ze nu niet meer. Ze heeft een stuk van de gevangenis gezien. Maar dat is nu voorbij, ze roept ze keer op keer. Beloofde het haar moeder bovendien. Ik ben niet meer dan de stier. Heeft haar fouten niet gezien. Ik heb gewoon het niet gezien. Heeft gewoon het niet gezien. Nou ja, misschien. Misschien. Nee, en ik ben er weer tegen. Waar bent u tegen dan? Merkbrillen. Waarom dan? Ik kocht net in de museum gift-shop een merkbril. En wat denk je? Nou ja, ik merk er niks van. Ja, dat is en die koop ook gelukkig. Ik zag zo uit naar het vastpakken van de geluksiemand. En jij ook, hè, Blimtree. Gelukkig heb ik jou nog. En ik wil dat de geluksiemand graag even vasthouden, omdat ik al weken zit te balen van deze grote pukkel op mijn wang. Haha, Max heeft een grote pukkel op zijn wang. Ik moet dan stoppen met dag van geluk. Maar Max, ik zie nog geen pukkel op je wang. Ik denk dat die weg is. Maar dan hoef ik mij ook niet meer dag nog te ophouden. Hippie, oh, ben ik blij. Het is niet eerlijk. Nu ben ik weer ongelukkig. Hey, kom op sommige jongen. Soms zitten dingen tegen. Ik kan het weten. Blimtree, niet voor niks, Blimtree. Het gaat wel goed meekomen. Wil je Blimtree aan het even vasthouden? Ja, dat wil ik wel. Dank je. Ik had de diamant toch graag teruggezien in de handen van meneer Guus. Wat maken jullie ons nou dan? Dit doosje is, dit doosje is? Leeg, helemaal leeg. L-E-E-C-H, leeg. Ja, dat klopt. Het doosje is leeg. Ik heb het leeg gehaald voordat het kluis ging. Maar waarom, in de lieve vrede? Waarom? Omdat ik meneer Guus zo zielig vond. De diamant was hem zo dierbaar. En opeens was hij hem kwijt. En waarom zou ik hem dan niet teruggeven? Zeker als je bedenkt dat het ding hartstikke nep is. Hartstikke nep! Maar dan zijn we geflasht. Dan moet iedereen zijn geld terugkrijgen. Nep, maar dat is een ramp voor de community van Happy Diamonds. Nep, mag eens mee. Hoe weet jij dat? Simpel, pap. Ik heb gedaan wat jij ook altijd zou moeten doen. Altijd kleine lettertjes lezen. Ali, mag ik je het goed van ze lenen? Dit is een
product van Placebo BV, made in Taiwan. Maar waarom hebben de experts ook niet gewaarschuwd? Ze zeiden dat het zonder enige twijfel was. Onmiskenbaar, overduidelijk, zonder enige twijfel. Een goedkoop stukje plastic. Maar dat wil niet zeggen dat hij niet waardevol kan zijn voor iemand. Precies. Ik weet natuurlijk dat het geen echte diamant is, maar voor mij is het een echte gelukbrenger. Ik heb hem 40 jaar geleden... Ho, stoppen. Sorry dat ik u even onderbreek, Gustaaf. Maar mag ik even wat sentimentele muziek eronder? Dan zorg ik dat ik alles film. 3, 2, 1 en actie! Ik heb de diamant 40 jaar geleden gewonnen in de kermis op de schiettent op de kermis. Ik schoot normaal nooit raak. Nooit. Maar net toen ik de trekker van het geweer over wou halen, stootte iemand mij per ongeluk van achteren aan. Ik heb niet eens gezien wat ik geraakt heb, maar mijn schot moet fantastisch geweest zijn. Want opeens kreeg ik deze hele grote plastic nepdiamant in mijn armen geduwd. En toen ik me omdraaide om te zien wie mij had aangestoten, toen stond ze daar met een hele grote verfonfijde suikerspin. Guusje, mijn Guusje. We zijn inmiddels 38 jaar getrouwd en we zijn nog steeds heel gelukkig. Daarom is dit stukje Co-Plastic voor mij een echte geluksbrenger. Het staat erop. Dit wordt de commercial. Die heb je dames goed op de kaart zet. Yes! Alsjeblieft, meneer Gustaaf. Dankjewel, Esmee. Of toch beter van niet. Ook al is het helemaal niet echt, zullen mensen blijven geloven dat hij gelukkig is, zal meneer Guus Kremers kennen. Laten we geheim houden dat hij het diamant teruggeeft. Bij de krantenkop van de hoogte zal daarom zijn: geluksdiamant blijkt net, museumgoed diamant blijkt afval. Weg geluksdiamant, weg intreegeld, we zijn blut. We zullen het museum moeten verkopen. Allemaal eigen schuld. Blut, dat valt nog te bezien. Wist jullie dat jullie twee 17e eeuwse abstracte schilderijen hebben hangen? Die zijn zeker wel 10 miljoen euro waard. 10 miljoen euro? Minstens. Zeg, wat hebben jullie met het Drechtschilderij gedaan? Wat we ermee hebben gedaan? Hoe bedoelt u? Oh, nu zie ik het ook. Wat erg. Wat is het dan? Wat is er mis? Dit schilderij hangt op zijn kop. Lieve mensen, leuk dat jullie keken naar onze eindnieuwsvol. En wat kan ik jullie nog meer zeggen dan eindgoed, al goed. Nee. U weer, verhaal de kabaal. Ik ben Bibi van actiecomité. Nee, en ik ben er weer tegen. Tegen? Waar bent u tegen dan? Dat de musical is afgelopen. Tja, aan alles komt een eind. Maar gelukkig hebben we nog wel een slotlied. Een slotlied? Yes. Bye, poppen. Oh ja. Het mysterie is ontrafeld en alles opgehelderd is. De diamant tussen het afval in de vuilnis en me ligt. Nu keert de rust weer terug, dat loopt de avond op zijn eind. Maar we voeren met z'n allen. Het is een mooie tijd geweest. Maar kabaal was nooit tevoren, laat de hele buurt het horen. We vieren nu ons afscheidsfeest. Maar Kerry met z'n allen, laat het uit de speaker knallen. Het is een mooie tijd geweest. Maar kabaal was nooit tevoren, laat de hele buurt het horen. We vieren nu ons afscheidsfeest.
Ik heb het niet.